een slechte vlucht heb. Of ik nu al turbulentie heb. Hoewel ik bij Gerard mijn twijfels heb of hij nog leeft. Hij is hier voor in de zin voor de mens. Gezellig. Voor een verandering weer eens in een bus. Echte vrienden, wat rijd je op? Die heb je voor het leven. Sorry iedereen, maar het is een broodrooster, neem me niet kwalijk. Tom, kom er maar bij. Geef de mensen jou een enorm applaus. Ja. Ik ben mee tot morgen vroeg. Hier op het plein of in de kroeg. Zing naar het volle bord. Wat kan jou schelen? Zing maar nog zo ver. Dit heeft de vriendenloterij toch al vroeger geregeld. Op 's morgens om 6 uur een massagestoel. Dit is dat ik een slechte vlucht heb. Of ik nu al turbulentie heb. Een massagestoel. Ja, dames en heren. Hallo, dag. Wat idee is allemaal. Zo. Wat een tijd. We zitten hier al een uur. Vreselijk. Vreselijk. Nou, voor de mensen die kijken naar mijn vlog, het is heel leuk. We zitten nu in een soort VIP-bus. En het is... Het gaat om de verrassing uiteraard voor alle passagiers. Dat is ook de reden dat wij in dit busje zitten. En dat we Irene en ik meevliegen, Irene. Hallo, ik ben er ook, ja. Dus wij gaan, zoals dat heet in vliegerstermen, zo direct door een luie deur. Nou, luie dat trap. Komt heel goed. Luie trap. Ja. Oh ja, oh, het is een luie trap. Ja. Nou, een luie trap, maar dan hebben we waarschijnlijk ook toch ook wel een luie deur, denk ik. Maar goed, dat geldt terzijde. We hebben er gin in. Wij zijn niet altijd en constant op uw lip, maar u zal ons regelmatig gaan tegenkomen op het schitterende bos. Sowieso morgenavond bij de Hit Bingo. Nou, we zijn net geland. Ik heb er niet veel van meegekregen van de vlucht. Want ik was gewoon in slaap gevallen, zeg maar. Hartelijk dank. Ziens. Dat is leuk, hè? Gezellig. Voor een verandering weer eens in een bus. Heerlijk, lekker in de bus. Nou, we zijn gearriveerd in Pirio Talasso di Cosa. Nou, het voelt als thuiskomen. Het is toch heerlijk? Top. Nou, ik geloof dat mijn bagage wel naar mijn kamer gebracht wordt. Geer, pak jij mijn koffertje weer? Het kan zomaar gebeuren. We zijn voor de vriendenloterij zijn we op los. We hebben al een hele leuke dag gehad. Behalve dat het heel vroeg was, maar morgen gaat het gebeuren. Dan moet wat werk. Dan moet jij vooral aan het werk. We hebben en een werk. Kijken hoe jij dat doet. Ja, ja, we hebben een bingo samen. Daarna hebben we nog een optreden. Ja. En dan gaan we nog met de 200 winnaars. Ja. Hebben we nog een lunch waar we achter de pezans moeten komt geven. Komt allemaal nog. Maar het wordt één. We houden jullie helemaal op de hoogte. We gaan nu gewoon even een gezellig avondeten. We nemen een wijnaretten. Maar echt. En niet echt. Thank you very much. You're welcome. Dat je wordt van de pijn. Ja. Dat is wel leuk. Wat heb je een mooie keer? Het is een beetje Egyptisch bijna. Grieks, Egyptisch. Kijk eens. Het is best een flinke zeebaars. Dat is puur zeezout, hè, wat er overheen zit. Hè. Ik hoor een kleine ukulele op de achtergrond. Daar komt hij hoor, dames en heren. Dat is onze muzikant. Wij zijn zo blij, blij met de ukulele. Nou, we zijn onderweg naar de 200 winnaars van de vriendenloterij. En we zitten voor de verandering even in de bus, want vind ik op zich ontzettend leuk. Met dolle busjes. Die toren zijn een hoge ding. Het restaurant wel een heel goed verhaal. Wat een armoede weer is. Hij heeft ons gewoon naar het restaurant gebracht waar we de vorige keer ook gegeten hebben. Het is wel zo dat het restaurant is vlakbij. Dus op zich, maar het is wel wonderlijk dat hij bijna was weggereden. Ja. Nee, maar anders zit je. Hey. Ja, we zijn in het zodem met kapot.
Ik stink enorm naar de knoflook, dus ik hoop dat jullie een spuit van krijgen. Hi. Irene Moors en Gerard Joling. Gezellig hoor. We hebben er zin in. Zullen we meteen de muzikale opening doen? Hebben we dat maar gehad, want ik vind dat altijd een beetje spannend. Ja, normaal komen we op met een liedje. Ja. En dat is... Nou, wat zie je? Ik ga het ook weer ja weer. Ja, dat is gezellig. Oké, okay, let op. Niet om op te bouwen. Alles wat je doet of wat je zegt, dat is oprecht. Haast om van te houden. Hij gaat lekker hoor. Dat is heel lang geleden. Nummer 2. Liefst op deze gezicht. Spannend dit. Nummer 13. Oh. Kijk nog. Ben op zoek naar Shangri-La. Nu graag zal jij me vergeten. Maar ik danst in mijn ogen. Gefeliciteerd, dit is hem dan, de overdracht. Veel plezier ermee. De cheque voor de Apple iPhone 7. Ja, is dit gewoon... Nou, dan gaan we voor de Sonos. Dat is zo'n geluidsding. Geluidsding. Met gebruiksaanwijzing. Lees dat en het komt goed. Nou. Sorry iedereen, maar het is een broodrooster. Neem me niet kwalijk. Zou het mooi zijn als jij die dank u wel, lieve. Oh, wat een feest, wat een feest. We hebben nog een troostprijs weg te geven. Oh. Ja, we hebben één troostprijs deze avond. Dames en heren, de troostprijs is voor Tom. Kom er maar bij, Tom. Gerard's grootste fan. Tom, kom er maar bij. Geef de mensen jou een enorm applaus. Ja. Hoe is Tom? Goed. Ja. Wil je graag op podium staan? Vond je dat leuk? Ja, dat is hartstikke leuk. Kijk eens, Tom, wij dachten aan een troostprijs, omdat je natuurlijk toch in een warm land bent hier, moet je af en toe kunnen dobberen. Dit is voor jou, het Vriendenloterij Luchtbed. Mooi, mooi hè? Wat een leuk ding zeg. Je krijgt hem zo. Geweldig hè? Hij is schijnig. Wij gaan weer langzaam weg. U gaat ons nog terugzien deze week. We zeggen even niet wanneer, want misschien... Nee, nou ja, dan staat de verrassing weg. Ja, dan staat dus morgen zo'n ding. Hè? Nee, niet weer die Geert in die reden. Dus het komt ergens, het gaat ergens gebeuren. We willen ons ook niet opdringen, maar we zijn er gewoon. Ja. Wij vonden het een hele leuke avond. Een prachtige. Ik denk ook, ik feliciteer nogmaals de prijswinnaars. Natuurlijk namens de Vriendenloterij.